Trainer Henk de Jong, een prachtige overwinning gisteravond natuurlijk op Heracles. En de belangrijkste vraag is dan misschien ook wel, hoe zijn jullie uit de strijd gekomen? Ja, wel een paar tikjes, maar dat hoort ook bij een wedstrijd. En vaak is dat de eerste morgen even wat minder. En als je wint, dan lost dat vaak sneller op. He, dus dat lijkt wel goed te komen naar zondag toe. Is het lekker dat je zo snel alweer een wedstrijd mag spelen? Ja, dat vond ik ook na Ajax. Hè. Dat was, van de ene kant legt het natuurlijk, hebben wij allemaal gevoeld dat we het goed wouden doen. Maar je kan ook niet voor weglopen. Dus je moet ook direct weer spelen. En dan hebben we wel tegen goede tegenstander gespeeld. We hebben ook een aantal keren geluk gehad natuurlijk. Hè, met de kansen die ze hadden na onze 1-0. Maar ja, geluk kan je ook afdwingen. En samen met onze supporters hebben we dat gedaan. En ja, en als je dan nu weer mag spelen, laat maar komen hoor. Ja, het gaat snel nu, hè? Dus de zevende wedstrijd alweer. Dus je moet elk puntje waar je kan pakken, moet je erbij zijn. En is het 2 dagen of 3 dagen later spelen. Ja, dit is lekker. 3 puntjes. Dat is heel belangrijk. Helemaal naar vorige week. Rugrechten en weer doorgaan. Ja. Nou is het natuurlijk voor niemand leuk geweest, die 9-0. Maar zeker niet voor een keeper. Hoe is het dan dat je gisteravond in ieder geval weer lekker kan onderscheiden als keeper? Ja, een beetje een cliché, maar het is elke wedstrijd op zich. Dus we weten dat we goed kunnen voetballen. Gisteren kwam dat er bij Vlaag wel uit. Niet onze beste wedstrijd, maar uiteindelijk 3 punten. Dus dan heeft niemand het er meer over, toch? Hoe knap vind jij het van het team dat je na zo'n nederlaag zo kunt herstellen? Ja, ten eerste heel knap natuurlijk. Alleen aan de andere kant is het heel lastig om bij Ajax punten te halen. Ja, dit was een grote uitslag, maar ja... Weet je, we zullen vast niet de laatste ploeg zijn die bij Ajax verliest. En dit was weer, wat ik net zei, een wedstrijd op zich. Dus dan kan je weer revancheren. En nu staat Sparta voor de deur. Je staat op 9 punten. In die wetenschap lijkt het me heel lekker om daar heen te gaan naar Rotterdam. Ja, weer een mooi potje. En dat is ook wel fijn. Na Ajax kwam natuurlijk al vrij snel Heracles. En nu mogen we weer snel naar Sparta. Dus ik ben benieuwd. Ik denk wel dat er weer twee jongens bij komen. Erik Schouten is de enige die er niet is. En Roberts Uldrikus nog niet, hè? Die heeft die tik gehad. Dus daar verwacht ik dat die komende week weer aansluiten. Maar de andere jongens hoop ik dat die er morgen wel weer bij zijn. En dan even over Sparta. Wat verwacht jij van die ploeg? Nou, dat is een goede ploeg. Er zitten een aantal spelers in die individueel goed zijn. Het andere zijn teamplayers. Een spits die loopt, maar die ook scoort. Maar echt wat wij ook hebben, een spits die wil gaan, die wil lopen, die wil druk zetten. Ja, het is een spelen verschillende systemen, dus daar moeten we ons goed op voorbereiden. Maar dat gaan we doen en dan gaan we het zien. Hè. En uitwedstrijd, zij hebben een aantal keer thuis niet verloren. Maar wij zijn ook, hè, we hebben Ajax en PSV verloren, maar vorig jaar en het jaar ervoor hebben we de meeste punten uitgehaald. Dus wij kunnen ook uitspelen. Ja, maar dat heb ik ook al eerder gezegd. Ik ben wel blij dat als je een plan hebt... Dan komt dat meestal ook wel tot uiting. En dat zie je nu ook. Dat we punten pakken omdat we blijven voetballen. Omdat we ons eigen ding blijven doen en niet meegaan met de tegenstander. Dus dat is wel heel fijn. Ja. Zo snel mogelijk over de 10. Volgende hard is 20. Daar moet je voor gaan. En hoef je ook niet andere druk op te leggen. Wedstrijd voor wedstrijd. Maar je hebt wel een kap. Snel mogelijk daar. Zo snel mogelijk daarheen. En als dat lukt, je krijgt het voor elkaar. Ja, dan wordt het een leuk seizoen. Moet nog wel wat dingen verbeteren. Maar daar zijn we mee aan de slag.